the dog father working on this shit here. Check this out. Cause let me keep you safe. Who let the dog out? Who let the dog out? Who let the dogs out? Woof, woof, woof. Who let the dogs out? Woof, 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 woof. Yo, welkom een nieuwe aflevering, vrienden van Ahoy Me Boy, Taxi Woef hier. Even kijken wat voor dag is het vandaag. Het is dinsdag, opsporing verzocht. Ja, ik heb die net, zo weet ik, is dinsdag. Kijk, vrienden van Ahoy Me Boy. Bang, bang, chitty, bang, bang. Nieuwe aflevering weer van Taxi Woef. Kom meer en abonneer, je weet toch. We gaan kijken wat deze is. Dit wordt operatie witte ritje. Natuurlijk het witte mensen. Je weet toch. Inshallah krijgen we toestemming om te vloggen. Gaan jullie gelijk zien. Je weet toch. Niet veel te vertellen. Weet je. Ik moet nog even energie. Je weet toch. Vandaag was een moeilijke dag. In ieder geval Taxi Woef. Nieuw in de vlog guy. Kijk hoe die heet. Vrienden. Vrienden van. Je weet toch. Vrienden van Amstel Boy Ahoy, holy day. Je weet toch, Taxi Woef. Ja, ik ben deze keer niet eerste, maar maakt niet uit. Deze werk gaat niet om eerste, gaat om geluk. Daarvoor ben ik gemaakt, weet je? Geluk. Kijk, het is helemaal leeg. Het is nog leeg. Dadelijk stikt het van de witte mens. Ja, er zitten een paar leuke ritjes bij. Je weet toch, misschien bekende. Je weet toch, Taxi Woef. Nieuw in de vlog, gang. Daar ben ik weer, dames en heren. Ik zit nog steeds te wachten. Vrienden van. Je weet toch, hij komt zo, vrienden van. Kijk hoe laat laten zien. Kijk, bam, 11 uur. Het wordt een Hollands. Je weet toch, dus het is Ramadan ook. Ik laat jullie ook mijn volgers. Ik laat jullie alles zien wat jullie willen. Ik ben real. Je weet toch, ik praat geen Engelse woordjes, maar ik ben real. Kijk wat mama vandaag voor mij heeft gemaakt voor in de nacht. Je weet toch, ik ben Batman. Ik moet ook eten s'nachts. Vooral met Ramadan, anders word ik nog zieker. Kijk wat mama heeft gemaakt. Kijk wat mama heeft gezien. Mangiare nella mamma. Kijk, we hebben even goed ingepakt, want soms gaat die doosje open. Het is gewoon huishoudfolie. Je weet toch, huishoudfolie, die zie ik alleen maar, je weet toch, van eten van la mama, je weet toch. Kijk, het is kalfsvlees. Marokkaans kruiden natuurlijk. Batata en wat, hoe noemen ze dat, die groene dingen. Sperzieboontjes, of hoe noemen ze dat, die sperzie die ding. Kijk, maar kalfsvlees en het ruikt ook lekker. Jammer dat je het niet kan ruiken. Kijk, Taxi Woef, nieuw in de vlog game. Van HVB naar ZZP. Niks mis mee. Ben je van A naar B, je weet toch. Sowieso. Je weet toch, ik maak hem zo dicht. Bam, kijk, is nog leeg. Ahoy, me boy. Papa, we gaan even buiten. Dus we gaan even de sfeer proeven. Wacht even, niet weggaan. Kijk, dames en heren, nog steeds leeg. Alles leeg. Je weet toch. Taxi Woef. Kijk mijn waggie. Kijk mijn waggie hier zo. Kijk mijn waggie hier zo. Kijk mijn waggie hier. Bang, bang, tiri, bang, bang. Kijk, kijk. Je weet toch, kijk hoeveel auto's voor mij. 1, 2, 3. Zie je, deze werk is geluk. Is niet, je weet toch, ik ga misschien betere klant dan deze mens. Want je weet toch, ik voel me gezegend vandaag. Taxi Woef, nieuw in de vlog game. Blijf mij volgen, jullie gaan zo witte mensen zien hier, volop. Kijk, de eerste komen al. Ik hou van deze ritjes. Jullie weten, ik ben Taxi Woef. Ik zoek geen bitches, ik zoek ritjes. Kijk, alleen die biertje, die in de midden. Betekent, je weet toch, er wordt gedronken vandaag. Het is Amstel, het is allemaal Kafiroens. Allemaal Kafiroes in Ahoy. Abonneer ook alsjeblieft. Je weet toch, vergeet niet te abonneren. Druk met die vette vingers daar op die rode letters. Abonneer. Komt er veel meer van deze meneer. Je weet toch? Taxi Woef. Wacht, wacht. Niet weggaan, hè. Blijf even. Verkeersregelaar van Paramaribo. Kijk hier. Verkeersregelaar van Paramaribo. Hij is een beetje boos. Kijk hier. Ja, weet ik. Daar aan de zijkant. Kijk, kijk. Bam, bam. Kijk daar, politiebusje van hun die staan. Deze is politiebusje. Deze neemt meer mee dan Skoto. Hij pakt bonus. Hij pakt bonus. Je weet wat hun staan. Hij is de beste man. Je weet toch, Taxi Woef rit. Hij komt hier alleen politiebusje. Alleen bij Taxi Woef, exclusief. Je weet, kijk, is nog leeg. Kijk, dames en heren. Kijk, mijn Benzo hier. Bam. Kijk die kontje. Kijk die bil. Kijk die bil. En dit is die grill. Dit is die grill. Dit is die grill. Kijk, bam. We zien die bil en we zien die grill. Kijk hier, Target is 12 barkie, inshallah. Je weet toch, het is Koningsnacht, was ik vergeten te vertellen. Target, 12 barkie. Je hebt die uitschietertjes erbij. Plus Taxi Woef, geluk moet je afdwingen. Je weet toch, ik doe Taxi Woef game. Kijk hoeveel stik ik ben. Inshallah, jullie gaan dadelijk mastervlogjes zien met witte mens. Ik garandeer jullie witte mens.
En proost voor hier een biertje drinken. Kijk daar, Amstel, dorst. Koningnacht. Dit wordt operatie Taxihoef Koningnacht. Inshallah, bihawlillah. Willem-Alexander gaat mij wat geven. Of Maxima. Of die met die dikke wangetjes, Amalia. Ik mag haar, je weet toch. Alle mensen die geen racisten zijn, die mag ik. I love Maxima en de koning. Rood, wit, blauw, ik hou van jou. Ruf, ruf. Wacht hè, jullie gaan zo zien. Bang, bang. Chauffeur, verkeersregelaars. Kijk, bam, Paramalibo heeft dingen gekregen. Hij is de enige Surinamer en hij assistentie. En hij is de enige Surinamer, is verkeersregelaar. Kijk, alleen maar Turken, Marokkanen en Pakistanen. Alles wat eindigt met aan. Je weet toch, Pakistan, Hindustan, Marokkaan. Alleen Turken zitten er ook bij. Je weet toch, Geldim, Istanbul, operatie Istanbul. Begrijp je wat ik bedoel? Kijk hier, bam, verkeersregelaar. Kijk, ze willen één taxi wegdwingen omdat bussen komen. Kijk, die kavirons. Kijk, komen maar mensen. Oh, rood, wit, blauw, ik hou van jou. Kijk, komen twee mensen, oranje, bam. Jullie gaan zo zien. Bang, bang, bang. Volgens mij gaat dat ook niet helemaal goed. Kijk, de eerste dronkenlap is aan het bijt. Dit is de eerste dronkenlap. Hij zit tram te zoeken terwijl hier taxi's staan. Ik zie hem de hele tijd kijken en lopen en schreeuwen. Kijk, bam. Kijk, gaat naar buiten. Ze komen naar buiten. Weet je, taxi, woef. Nee, dit is niet goed. Dit is geen goed. Yo, kijk mensen. Holland, nieuwe vriend. Van, ik heb vrienden gemaakt. Je weet toch, hij komt hier met dingen op zijn hoofd. Laat je zien wat je op je hoofd op zijn hoofd met ijspack. Ik zeg, waar moet je naartoe? Ziekenhuiszeker. Hij zegt, ja, Maastad. Laat ik even laten zien. Wat is gebeurd, jongen? Wat is gebeurd? Ja, kijk. Iemand had zijn vuist gedwaald. Ja. Op mijn oog. Oh, tijdens maar met bril op, weet je wel. Tijdens dansen. Met bril. Tijdens dansen. Nee, bril. Bier gooien allemaal. Nee, kijk, ze gooien bier op ons. Wij gooien bier terug. En we gaan nog een keer bier, nog een keer. Ja. Gewoon Hollanders onder elkaar. Ja, dat precies. Ook witte mensen of Marokkanen of wat? Nee, ja, witte mensen. Er waren maar geen Marokkanen in Turken daar. Hij had een vuist, weet je wel, ja. Zo, ja. Op mijn oog. Maar ik heb een bril, ja. Dus glas in mijn oog. Ai, kijken. Huh? Nee. kijk, het is fijn, man. Ja, kijk, waar moet je naartoe, broer? Waar moeten we naartoe? We moeten naar Maastad. Heb ik gezegd. Maastad ziekenhuis is dichtbij Zijnde. Maar gaat je wel een paar tientjes kosten? Gaan we een paar tientjes kosten, maar geen probleem. Ja, nee, maar de vraag, deze man is aan de beurt. Ik ben niet aan de beurt, ik ben twee. De man is aan de beurt, je weet toch van ja, praat met hem. Kijk, dames en heren, ze komen naar buiten. Taxivoef, nieuw in de vlog, gang. Kijk, ik ben nu aan de beurt, kijk maar. Kijk, ik ben nu aan de beurt. Je weet toch, Taxivoef. Kijk, nu zijn de echte bloedhonden aan de beurt. Kijk, één politiebusje achter, kijk goed. Was een politiebusje. Eén politiebusje voor ik weet niet hoeveel duizend Hollanders. Je weet toch, er zijn geen Marokkanen en Turks, allemaal Hollands bier drinken en shit. Kijk, nog twee, vier polities daar met busjes. Lopend, kijk, twee, vier. Ja, die zaten in die busje. Kijk, voor die busjes, vier politieagenten voor 4000 witte mensen. Witte Hollandse, maar jullie zien het. Alleen bij Taxivoef, exclusief. Ik laat jullie alles zien. Positief, negatief, maar vooral positief. Ik ben een taxichauffeur die graag mensen bij elkaar brengt, niet uit elkaar. Maar je weet toch, ik ga jullie gewoon, ik ga iets in het Engels zeggen. I just tell it how it is. Tell it how it is. Kijk, bam. Kijk, toch zie je hoe. Kijk al die bussen. Kijk, way. Kijk, ze begint zachtjes naar buiten te komen. Ze gaan mee, bam. EHBO, we doen ook EHBO hier. EHBO, je weet toch. Ik wou iets anders zeggen, maar dat ga ik niet zeggen. Kijk, bam. Hey, maat, peace. Hey, check mij op YouTube, hè, Taxivoef. Taxivoef. Abonneer. Kom nog 40 tekort en doezoe. Kijk, lieve mensen, bam. Taxivoef, nieuw in de vlog, guy. Van HVB naar ZZ. Nu ben ik aan de beurt. Van AVB naar ZZP. Is niks mis mee. Ik ben nieuw in het social media game. Je weet toch, ik ben nou de underdog. Maar inshallah. Gaan we stijgen, inshallah, met jullie hulp. Kijk, bam. Nu ga ik even gooien, ritje pakken. Ik ga goed uitkiezen, zonder camera. Sorry, lieve mensen. Ga niet weg, hè. Ik ga even iets regelen. Je weet toch, ik kan niet onderhandelen met camera. Je weet toch. Dat vinden mensen niet leuk als ze opgenomen worden. En, je weet toch, is niet leuk. Je weet toch. Andere mensen hoeven ook niet alles te weten. Boef. Yo, Taxivoef hier, Taxivoef met een E. Zoals jullie weten, ik neem ook Dagoes mee. Vrienden van, jullie hebben gezien, de net vrienden van, ik was daar. Je weet toch, ik heb toestemming gekregen van een... Jullie gaan nooit geloven wie ik in de auto heb. Ik heb een Turk in de auto. Ja toch? Echte Dagoe, hè? Echte Dagoe, nee, zo bedoelde ik niet. Ja, ik zweer het jullie, ik ken hem niet, ik heb hem opgehaald van die vrienden van. Ik zeg, ik heb YouTube kanaal, eerst hij geloofde het niet, hij ging checken. Hij heeft gelijk geabonneerd op mij. Dus alleen love. En ik heb niet eens gezegd dat ik een Turks vlog erin heb. Maar deze is een persoon, interessante persoon. Vlogmateriaal. Ik mag hem vloggen. En broeder, van waar kom jij? Rotterdam? Ik kom oorspronkelijk uit Vlaringen. Maar ik woon in Rotterdam. Daar wonen veel Turken. Ik denk dat ik de enige
Turkse afkomst bent die net Ahoy uitloopt, hè, vanavond. Ja, dat hebben ze gezien. Ik heb laten zien wat daar uitkwam. Ja, ik heb daar laten veel zien. Veel Tata. Maar wat brengt jou naar vrienden van? Ben je alleen geweest? Want je gaat nu wel alleen terug. Nee, ik heb veel vrienden. Ik heb ze achtergelaten, maar ik moet gewoon aan de bak. Je moet aan de bak. Hoe bedoel je aan de bak? Ik moet gewoon een plaatje draaien nu in de Munch. Je bent DJ? Ja. Ja, we gaan uit Munch, dat zei hij, Munch. Jij bent gewoon DJ. Ja, man. Wel, ik vond jou zo'n Erik Iglesias, Turkias. Je kent het bedrijf, hè? Nee, maar ik zag, je ben, toen ik jou zag, ik dacht Indo of zo. Je weet toch? Begrijp je wat ik bedoel? Weet je, je hebt iets gewoon wat anders is, weet je? Ja. De meeste Turken in mijn buurt zien er ook netjes uit, alles maar je ziet maar gelijk, anders. Is Turk. Ja, meer, bij jou is het een beetje camouflage. Camouflage, meer, ja, een beetje, ja, misschien dat wel, misschien ook. Ja. Niet allemaal, maar dat zo leuk. Dus je bent DJ. Ja. En wat doe je meer voor werk, broer, als ik vragen mag? Dat, man. Wow, alleen DJ, echt plaatjes draaien. Nee, niet. Ja, dat en is hoe, heb je, hoe heb je overleefd corona met toen ze dicht gingen? Want je neemt je verdient je brood, toch? Buffer. Had je grote buffer? Nou ja, gewoon een Parawar, parawar. Eerlijk. Beetje. Hoe oud ben je, Turkse ik broeder? Ben 41. 41, ja, bijna even oud. Dat schelen tweede. Ja, ik ben 39, man. Ja, bijna 40, dus dat schelen het eerst twee jaar. Niks, zelfde generation. Generation zeker. Nintendo, hè? Ja. Nintendo, ja, wat? Nintendo. Nee, ik was Sega. Atari, Sega, Sonic. Sega, 8-bit, ja. Sega. Dus jouw ouders hadden Doku. Jouw ouders hadden Doku. Nee. Als je Doku. Nintendo had je Doku. Sega was van toch het tweede merkje. Ja. Oh ja, nog belangrijke vraag voor die Turken. Waar kom je vandaan in Turkije? Want ik weet dat bij net Marokkanen, mensen willen gelijk weten van wat voor uithoek. Precies uit het midden, Keizer. Marokkanen. Keizer, 38. Ja, echt, hè? Ik ben een echte Marokkaan, ik das haven ook niet. Ik heb Turks bloed, Frans bloed, Marokkaans bloed, Belgisch bloed, Nederlands bloed, al die bloed. Zit in één, dan krijg je af, dat is boef. Ja, en Keizer. Is mijn Turkse beste Turks vrienden komen vandaar, want heel veel uit Rotterdam West komen vandaar. Snap je wat ik bedoel? Ja, klopt, ja. Heel veel komen vandaar. En waarom weet ik is 38? Ga ik je gelijk eerlijk vertellen. Een van die Turks vrienden van mij, echte broeder, niet vriend. Weet je wat? Ik at ook bij hem thuis. En als ik bij hem thuis ging eten, was anders dan wat ik buiten eet, weet je? Het is peterselie, citroen en die mesmerek, burek en die soepjes, die dingen die je nooit hebt gezien hier buiten. Had ik bij. Maar waarom is mijn Turkse broer, weet ik, Keizer, had die auto van een Nederlandse auto, ook een Mercedes, had die 38 op die kenteken. En had hem naar een andere Turk verkocht voor het dubbele van die prijs, alleen door die kenteken. Zijn daarom licht, weet ik, ja, hij wil graag die, ik weet die 38 is, 34 is Istanbul, 34, dat weet iedereen. Maar ik hou van, je weet toch, ik zie ook bij Marokkaanse auto's welke cijfer, ik zeg jou gelijk van waar, weet je. Ja. Maar van Turk toevallig kan ik die. Maar het gekke is, jij zegt nu 38, hij heeft dubbel betaald. Maar ja, dubbel is wat overdreven, maar hij heeft maar goed betaald. Maar Keizer staat wel bekend om de gierigheid, hè? Dat zijn schijnen de gierigste mensen van Turkije. Ja, ik geloof het meteen. Als ik naar die vrienden van mij denk, ja. Maar, ook tegen vrouwen. Daar kan ik niet over oordelen. Nee, maar ik heb wel. Ja. Ik heb wel. Ja, tegen... bij vrouwen. Oh, hij trekt. Hij gaat trekken. Nee, okay, hij gaat trekken. Hij gaat trekken. Ja. Wanneer je ook vriend bent, hij is met gokkast bezig. Je wil één gokje doen. Hij laat je niet. Maar als meisje tegen hem zegt, oh, laat me een keer. Ah, hij zegt, ja, doe maar. En drinken, wat wil je? Alles. Je weet, het is normaal. Je weet, ik weet. En diezelfde Turk heeft wel eens tegen mij gezegd. Hij zegt, luister. Mr. Bean, want zo noemden ze mij Mr. Bean, nu ben ik taxihoe. Hij zegt, luister Bean, hij zegt, als vrouwen op de maan waren, waren wij eerder dan Amerika. Ik zie het, ja. Dan nu Armstrong, was mee met Armstrong. Hij zegt, als vrouwen op de maan waren, wij waren eerder dan Amerika. Dus, ik geloof jou wel, maar met vrouwen, Turken sowieso een van de geulste mensen voor vrouwen. Ja. Dat heb ik wel gezien, hè. Je krijgt wat je wil. Jullie hebben ook veel liefdesliedjes. Ja, maar Dertli altijd, hè. Altijd Dertli. Veel meegemaakt, hè? Zo zingen ze altijd. Hè? In de liefde, ja, maar wij hebben ook onze moslim. Ja. Jullie hebben moslim, die Gillette muziek. Ja. Wij hebben Hesni. Ja. Of Nasro. Hesni vooral. Als je in de love, in de verdwaald bent, in de liefde. Ja. Weet je, ga je met Gillette muziek, moslim. Bij Hesni gaan ze ook jezelf branden met sigaretten, snijmesjes. Alleen maar om die vrouw. Omdat ze niet wil, of omdat haar ouders niet willen. Meestal het laatste. Omdat de ouders niet willen, ze is naar Europa. Jij blijft daar in de... Je weet toch, in de misère, je weet toch.
ja, sommigen zijn hopeloos in de liefde, weet je. Zijn sukkels, begrijp je, in de liefde. Want elke minuut wordt een sukkel geboren. Dat vind ik, weet je. En is de cirkel, de jager en de prooi. Soms moet je weten waar je staat. Wil je de prooi zijn of de jager? Net als wij mannen. We kunnen vrouwen aankleden, maar we kunnen ze ook uitkleden. En ik hou van het laatste eigenlijk. Ja, ik kleed ze uit. Ken je die uitdrukking? Ik ga je een taxiwoef uitdrukking geven. Een taxiwoef quote. Luister goed. Soms is iemands prinsesje andermans sletje. Snap je wat ik bedoel? Zeker. En bij wie wil jij horen? En jij bent een TJ, dus jij hebt al volop quotes. Deze ding hoef ik jou niet te vertellen. Nee, jij ziet die mooie vrouwen en shit. Ik kom de helft van die tijd. Zie je die munch? De meeste mensen, dat is ik, komen daar niet eens in. Ook al ga je alleen. Jij bent TJ, TJ Turk nog ook. Maar sommige mensen, net als ik, Marokkanen, ze zien ook niet aan jouw uiterlijk of zo, aan jouw broekzak. Ze zien niet wat voor auto je hebt bij de portier, bij de deur. Dat vind ik altijd zo jammer, weet je. Want als ze zouden zien wat voor auto je hebt, dan zou je meer kans maken om naar binnen te mogen. Maar los van dat, als je Marokkaan bent of Turk, hoef je niet eens een Gucci pet te dragen. En je wordt dan geweigerd, weet je. Is dat nog steeds dat vind ik wel... veel? Ja, veel. Kijk, ik ben al taxichauffeur al een paar jaar, weet je. Dus ik ga niet meer zo vaak uit. Ik heb ook kindje. Ik heb die tijden al lang gehad. Voor ik minderjarig was, heb ik die tijden al gehad. Maar ik zie als taxichauffeur zie ik het nog gebeuren. Want ik sta voor discotheken en café. Ik zie het nog. Ik zit in de auto. Ik kijk, weet je. Het is gewoon triest, weet je. Soms twee jongens en zo. Jongen en mij. Hé, zegt hij tegen die jongen. Je mag niet naar... Je weet toch. Het is gewoon heel gemeen of is gesloten avond. En het gebeurt nog steeds. Maar sommige mensen willen het niet zien. Weet je, dat vind ik jammer, weet je. Want die explosie, die begint daar, begrijp je. Wat heb jij aan geld als je niet in de discotheek en het is pijn. Vind je echt pijn, worden ook fijn. Begrijp je wat ik bedoel? Nog gebeurt, ja. Maar jij, je gelooft mij toch dat ik geen bullshit. Zeker. Want ik breng jou wel naar Munch. Kijk, ook al is die portier Algerijn. Je weet toch, ik praat niet over hem. Je weet toch, broer, die kale die op Hollander lijkt. Ja. Ik praat niet over hem, maar ik probeer gewoon in algemeen, weet je. Is gewoon, de smerigste mensen zijn portiers, weet je. En dan zegt hij nog tegen jou ook, soms ga je alleen. Zegt hij, je moet een meisje bij je hebben. Dan zie je andere mensen gewoon alleen, witte mensen, andere Indo's, witte, alleen. Tegen jou zegt hij, je moet meisje meenemen. Ja, maar meisje, maar wat kom ik hier doen dan, denk je? Je weet toch, laten we eerlijk praten. Je weet toch, we zitten tegen mij, moet je mee, kom jij eens eentje hier, weghalen. Je weet toch, maar vind ik jammer, weet je, dat als je met 3, 4 Marokkanen bent, de meest leuke plaatsen niet kent, of je moet een belangrijke drugsdealer zijn, weet je, krijg je hand, mag je aan de zijkant naar binnen, ben je belangrijke drugsdealer, of belangrijk wat dan ook, die je kent, dan Biggie spelen. Maar voor de rest eigenlijk alleen maar poep, weet je. Want ik heb gezien in mijn buurt, de rijkste mensen rijden de lelijkste auto's, weet je. En die zie je ook niet bij die plaatsen. Alleen maar popiopi mensen. Ik zeg jou eerlijk, hè. Want ze trekken wel allemaal flessen daar. Maar de meesten doen om prijs een taxiritje aan het einde van de avond. Doen ze moeilijk, weet je. Bako kost 15 euro. Om prijsverschil van dingen gaan ze mij dreigen met Uber. Ik word gedreigd met Uber door mensen met Gucci en Monello en Givenchy en Fanix merken. Ik weet wat ik bedoel. Al die bullshit. Bij mij, ik zie alles. Ik zie vrouwen betalen, broer. Ik zie vrouwen, de mooiste. Ik zie betalen voor zwervers. Maar zwervers wel met dure kleren, snap je wat ik bedoel? Dat zijn de zwervers van 2022, die hebben dure kleren. En die vrouwen trappen er ook in. Soms verwacht ze dat die man betaalt. Dan ga ik helemaal... Maar soms, ik doe net alsof ik geen Nederlands versta. Je weet toch? Net alsof ik Pakistaans taxichauffeur ben. Sorry meneer, ik praat veel. Het ging eigenlijk om u, die interview. Nee, zeker. Ah broer, wat deed je hiervoor? Voor die TJ... Ik heb eigenlijk heel lang gedraaid. Altijd heel lang gedraaid. Ken jij bekende TJ's? Ik ken er wel een paar, ja. Ja, Rodriguez. Benny. Ja, Benny, geef power. Die ken ik persoonlijk. Die ken ik eerder dan jij. Die heeft op mij op basisschool gezeten. Ja, dat geloof ik best. Ik zweer het je op de korf. Ja. SO naar Benny Rodriguez. Benny, ik heb jou gezien een paar jaar geleden. Ik heb je naar huis gebracht bij die grote flat. Love. Voor jou en je vrouw, love. Eén keer reageer op mij. Kom in mijn vlog, gaan we over basisschool praten. Je kwam net als ik met gescheurde broek naar school. Je weet toch, Taxi Woef, nieuw in het vlog, gang. Zeg ze, je weet toch, Taxi Woef, wie Taxi Woef is, Ben. Ja, toeval. Weet je hoe ik wist dat hij TJ was? Weet je hoe? Ja. Ik rij op Maas Boulevard, ik zie een grote pamflet. 5 jaar geleden of zo, 6 jaar geleden, ik zweer het je. Ik zie pamflet, ik denk, hè? Ik zie Benny zo en het gezicht zo helft op pamflet. Ik denk, die man, hij kwam naar school en hij had het niet breed, net als ik, weet je. Ik ga hem niet dissen. Kijk op naar hem. Hij is een van de TJ. Ik heb hem naar koop. Hij is niet ont, maar je weet toch, hij was niet van die mensen die elke dag met Nike naar school kwamen en zo. Gewoon in besloten kleren, weet je? En kijk hoe ver hij het heeft geschopt. Je weet toch?
Echt waar, dan, alleen respect voor hem, ja. Respect. Ik weet waar hij woont, je weet vlakbij Hotel New York. Ja. Maar ik heb skitter, ik ben taxiwoef. Maar toen ik hem bracht laatst met taxi, ik zeg, ken je mij nog? En toen heb ik met hem persoonlijk gepraat. Maar ik was geen vlogger. Ja. Een jaar of twee geleden, weet je. Maar nu weet ik wie, hij had gewoon op mij, in de klas gezeten. Groep 4, groep 5, 6, 7, basisschool. Ik zweer het je broer, allebei met kapotte kleren. Gewoon respect, weet je. Af en toe snot in de neus, maar nog Spaan. Taxiwoef, je weet toch. Veel bekende mensen. Ja, leuk, ja. Ja, ik heb hem gebracht. Tijdloos. Met vrouw, met zijn vrouw, of Hollandse vrouw. Ja. Echt. Oh, net als hem, weet je. Bescheiden. Ja. Bescheiden. Ik zeg, ga een beetje vragen wie ik ben. Hij zegt nee. En toen, bab, zei ik het. Hij gelijk, bam, naar bellen, bouwen. Hij wist gelijk wie. Ja. Gelijk. Ja, en ik heb nog voor je gehad, alles voor je gehad. Ja, ik. Ja. Maar is raar, hij is BN, hij is niet bij, hij is bekend DJ. Hij heeft mij in de klas gezien, ik wist niet, broer. Ja. Door Maas Boulevard, door een pamflet. Ging ik kijken, zeg, hé, is die bekend? Ja, zo zie je kleine wereld. Ja. Weet je? Maar ik gun hem meer dan DJ Chesto en die anderen, want die ken ik niet. Ja. Begrijp je? Ja. Ik ben Marokkaan van feliciteren, niet elimineren. Snap je wat ik bedoel? Als ik zie, weet je? Moslim of geen moslim, ik ken hem van klein. Sommige dingen ga ik hier niet eens zeggen. Omdat ik ben taxiwoef, je weet toch. Abeni, als je dit ziet, alsjeblieft reageer op mij. Instagram, je weet toch. Reageer op mij een keertje, gaan wij een vlog eruit gooien. Je weet toch, woef, taxiwoef in de game. Ja, gaat hij zeker doen, man. Ja, ik hoop het, man. Ja toch, ik hoop het. Ja, zulke mensen zijn bekenden, je weet toch, reageren niet zomaar. Broer, hier is deze shit toch? Nee man, we moeten naar Maasproef varen. Oh, sorry man, sorry. Nee, ja, ik heb van namen, hoe heet deze waar ik jou nou brug? Dit is Tiwaya, was vroeger de Munch. Ja, of, zie je, was vroeger de Munch. Nee, zie je, en ik heb Hugh. Hugh. Kijk, koning, overal druk. Dit is de Hugh. Ja. De Hugh. Ja, dit is de Munch, hè? Ja, en daarom was ik verdwaald, broer, sorry. Nee. Je weet toch, sorry. Nee, ik zeg, ik denk jij. Sorry, dat is per ongeluk. Nee, voor die vlog. Nee. Ik was even. Waarom? Kijk, ik ben nog taxichauffeur. Je weet, daar hebben we genoeg tijd. Je weet toch, dan ga ik nu genoeg blazen. Nu ga ik even snel rijden. Ik hoop dat jullie hebben genoten van deze vlog. Kun je zeggen, taxiwoef is beste taxi, broeder. Taxiwoef, ik ken hem persoonlijk, Ismail. Als je een taxi gaat nemen in Rotterdam, zorg dat je hem neemt. Geloof me, hij vermaakt je wel. Gunnerij. Taxiwoef. Gunnerij. En eerlijk. En dat eerlijk, sowieso. Jullie horen het. Boef! Af, af! DJ Vlog. Check. Yo, Taxi Woef hier. Ik hoop dat jullie hebben genoten van die vlog gisteren in Ahoy, Meat Boy. Vrienden van, ik ben met mijn vriend Nobel. Twee Belgen. Hij is Mechelse, ik ben Brussel. Ik hoop dat jullie hebben genoten. Nu is Koningdag. Target, ik ben op de helft. Gisteren was Koningnacht. En nu, nu gaan we op de andere helft. Weet je, Target Doezoe. Ik ben al op de helft. Eigenlijk wil ik niet zeggen voor mijn laatste thema, maar maakt niet. Ik ga jullie zeggen, Koningdag. Je weet toch, elke dag is een leuke dag, maar Koningdag is leuk. Alsjeblieft, check mij, geloof in mij of kom het van mij. Taxiwoef. Yo, Taxiwoef, daar ben ik weer. Ik ben opnieuw binnenweg. Het is Koningdag. Ik ben op mijn vaste taxi staanplaats, weet je. Ik wil hier een paar dingetjes kijken voor mijn zoontje. Een paar leuke dingetjes. Hout van puzzelen en die dingen. Maar kijk, hier sta ik altijd, maar nu is Koningdag. Maar ik ga nu ergens anders, want ik ga altijd waar witte mensen zijn, weet je. Nu ga ik naar Centrum, maar dit is Rotterdam-West. Kijk, nu ben ik altijd bij mijn vaste staanplaats. Kijk, op zo'n boef. Kijk waar ik ben. Bang, bang, bang. Kijk, binnenkort kennen ze allemaal taxiwoef. Kijk, mijn auto hier, staanplaats. Kijk, lid dan daar. Bam, kijk hoe druk. Ik ga opnieuw binnenweg. Binnenkort kennen ze allemaal taxivoer. Ja, maar hier, je weet toch, dat is geen taxiritjes. Vandaag is alleen Centrum. Kijk, lieve mensen. Drink visje eten, kippeling, dat. Ja, ik wil alleen die etengeur rijden, dat is genoeg voor mij. Kijk, joh, barbecue, alles. Kijk hoe druk. De meeste zijn buitenlanders, maar maakt niet uit, daarom ga ik hier weg. Ik ga alleen waar witte mensen gaan. Taxi en witte mensen gaan samen. Kijk hoe druk. Taxiwoef. Van alles is hier. Elke cultuur, alles. Taxiwoef. Niet weggaan, hè. Ik ga jullie nog wat laten zien. Taxiwoef. Nieuw in vlog, gang. Ja, Taxiwoef, nigga Jay.
Zee. Pork chop, zee. Pork chop. Taxi Woef, gaan weg van mijn taxi staanplaats. Jullie hebben gezien. Gaan weg van mijn taxi staanplaats. Kijk, nieuw binnenweg. Het is geen Kruiskade, het is nieuw binnenweg. Nog beruchter dan Kruiskade. Nee, het is niet zo zwart als Kruiskade. Kijk, lieve mensen. Taxi Woef, Rotterdam West. Kijk, koning, dag is van iedereen. Iedereen. Na 2 jaar mag ook wel. Kijk, ja, ik ben geen taxichauffeur van Amsterdam. Maar wij in Rotterdam, wij kennen er ook wat van. Weet, anders was Target €2000. Als ik in Amsterdamse was, dan maak ik niet een taxi woef. Kijk, bang, hoe druk, gezellig. Bang, bang. Target. Bang, bang, hier komt de taxi woef. Check hoe druk. Hoe druk. Ah, hoe druk. Woef. Hoe druk, allemaal druk. Zie je, gezellig. Zie je, taxi woef. Zie je, witte mensen gingen naar mij zwaaien. Hollanders gingen naar mij zwaaien. Dus zo zien jullie. Het is niet allemaal wilders, weet je. Genoeg leuke mensen, ook in mijn taxi. Dat ga ik laten zien. Ik ga alles laten zien. Deze vlog is geen bedrog. Je weet, ik ben geen treitervlogger. Heb ik speciaal voor gekozen. Heb ik nooit gedaan, dus nu ook niet. Kijk. Mayatis. Kijk, Mayatis. Alles door elkaar. Daarom maak ik voor 0-10. Weet je? Bang, bang, titty, bang, bang. Hey, Nederlander, ging gewoon voor mij zwaaien. Ik weet zeker, als iemand anders was, is een ander verhaal. Maar maakt niet uit, taxi woef. Nieuw in de vlog, kijk. Kijk, nieuw binnenweg, hoe druk. Normaal is het hier altijd meer kraampjes en zo, maar deze jaar... gordel. Kijk, het is Ramadan, dus ik kan geen broodje doen, niks. Ah, normaal, ik heb hier lekkere eetdingetjes. Kijk hier. Kapverianen, Marokkanen, Hindistanen, Suriname, Kapverianen. Alles, alles, alles hier. Taxi woef. Ah ja. En dat is de police. Kijk, hier is de police. Boep, kijk, gezelligheid. Gezelligheid kent geen ras. Dat heb ik weer gezegd. Taxi woef, quote. Gezelligheid kent geen ras. Bang. Bang, bang. Ja. Bang, bang. Bang. Kijk. Ja, dit is de politie. Dit is politie. Ja, als ik iets zie wat niet mag, dan deel ik 3 tikken uit. 1-1-2. Hoes. Kijk, kijk hoe gezellig. Druk. Auditories. Kijk hoe gezellig. Gezelligheid kent geen ras. Kijk, binnenweg wordt hier gestopt. Mag je niet meer met de auto verder. In mijn achterspiegel kan je ook zien of die politie eraan komt. De police, de po-po. Ah, bang. Oh ja, ik ga ook binnenkort laten zien wat politie eet. Weet toch, eentje was achter mij op Dirk van der Broek. Kijk, bang, bang, titty, bang, bang. Kijk, hier is gezellig. Even hier. Taliban politie. Taliban politie. Taliban, kijk. Dit is van Jules Dilder, de café. Hier woonde hij. Hier zo bij die deur, naast het café Jules Dilder. En deze andere café, Westerpaviljoen. Westerpaviljoen was er al sinds de Eerste Wereldoorlog. Kijk, bam. Het is maar de Nesse Laan van deze Marokkaan. Kijk, overal is het droog. Overal is het droog. Het droog. Overal. Bang, bang. Ga nu naar mijn andere taxi staanplaatsen, zodat dat kan komen. Even, zodat daar kunnen komen. Als je woef tories. Breng me overal mee. Het is koningdag, weet toch. En ik knip niks, hè. Knip alleen maar haren. Weet toch. We waren van de 7 mixen en persen. Nu doen we alleen maar opnemen. Ik heb mijn weegschaal ingerolen voor de camera. Van HVB naar ZZP. Er is niks mis mee. Oh ja, kijk hoe laat het is. 4:15. Oh ja, en ik luister decibel. Ik denk dat jullie al weten waarom. Ik luister geen van niks. Ik wil juist slimmer worden in het leven. Niet dom. Kijk, dit is mijn taxi staanplaats. Taxi woef. Nieuw in de vlog, gang. Kijk, mijn taxi staanplaats. Is daar. Ja, ik ga parkeren, alles. Komt goed.
Kijk, mijn parkeer staat plaats. Even. Ja, ik ga jullie zo het centrum laten zien. Even parkeren, alles, mijn hand is moe. Kijk waar ik eindig. Bij festival naast moskee. Kijk, moskee. Mevlana. Mevlana moskee van Turken. We zijn nu klaar met bidden. Kijk, wacht. Kijk, hier is festival. Hele groot festival. Kijk, die kijk, hier bussen, alles. Gewoon mijn buurt, Rotterdam West. Het is Koningsdag. Taxi Woef. Ik ga jullie zeggen, Target net niet gehaald. Ik herhaal, Target net niet gehaald. Het is Koningsdag, avond, bam. Ik ga nu weer beginnen met hun. Maar het kan nog. We zijn nog niet klaar. Het is Koningsdagavond. Je weet, Taxi Woef. Nieuw in de vlog, gang. Maak geen grap, je weet. Kijk, het liefst kom ik hier alleen naar moskee, weet je. Maar jij kan niet anders financieel. Misschien in de toekomst kan wel. Gaan kijken, maar ik weet toch, ik ben niet op zoek naar bitches. Ik ben op zoek naar ritjes. Jullie weten van mij, Taxi Woef. Nieuw in de vlog, gang. Even kijken of ik toestemming krijg. Jullie horen alarm, welkom in Rotterdam West. Festival naast moskee. Kijk. Ik ben nu aan de beurt praten overleggen met deze man. Kijk, volop mensen hier, Hollanders. Het is een witte festival, dus ik ben weer van de partij. Taxi Woef, nieuw in de vlog, gang. Uit dan. Taxi Woef. Kijk, bam, bam, bam. Taxi Woef. Uit dan. Nu ben ik aan de beurt, we gaan instappen. Sowieso. Taxi Woef. We gaan nu weer. Ze gaan misschien bij mij instappen. Maar dit wordt hem, Taxi Woef. Laat ze me gaan, laat ze me praten over anderen. Laat ze me gaan, ze hebben anders niks te doen. Laat ze me gaan, ze maken zelf toch nooit geen fouten. Laat ze me gaan, ik wil het toch niet overdoen. Laat ze maar gaan! Als je je kwaad was, heeft geen zin. Laat ze maar gaan. Je moet er echt om blijven lachen. Laat ze maar gaan. En vlieg er maar niet in. Let me keep you safe. Motherfucker, woof, motherfucker.